Op de basis van het evenement verhoor het neert. Pinkstermandi, waar zo'n 4 voeren, zetten 15.000 mensen in Bolze Tutein voor de tocht van 240 kilometer. Maar het hele weekend wordt er van alles organiseren om het barren hinnen. Zij er een wielerronde, die door in augustus is, een groot vrijwilligersfeest en een shanty-festival. Ik onder de tocht vernemen de fietsers het jubileum. Elke stempelpost krijgt zo wat oppimpt. En de eerste is haas en daar just al dat bijvoorbeeld een sloep voor de KNSM er leidt. En dat haas gepromoot en dat mensen spandoeken maar ze van deur zetten zijn. En we komen in Friendship bijvoorbeeld en de stempel is in professoren pakken. En daar komt wellicht de PC of het keertje naar voren. De tocht het fietst toch 15.000 mensen. Bij de jubileumeditie zullen er net meer deelnemers komen. Er is bezocht een lid van het Koninklijk Hoes het startschot aan te litten, maar is net slagen. Nou stelt secretaris en fietsleefhouder Joop Atsma dat waan.